Mijn lievelingsboek is Tom Groot. Koen Kampioen. Doof je weer, hoofdje? Omdat het over voetbal gaat en ik vind voetbal heel leuk. Nou, omdat Tom Groot best wel... Ja, het is een spannend boek en best wel dik en daar hou ik best wel van. Over een wolfje die bij volle maan wordt het een wolf. En als het geen volle maan is, dan is het gewoon een kind die naar school gaat. Er zit één bij jou. Huh? Kom maar. Mijn lievelingskinderboek is Het leven van een loser. Hallo. Moet ik even heel goed denken. Welk boek vind jij het mooiste? Van je tot de maan en terug. Nou, zij is helemaal niet in beeld. Omdat het hazen zijn die kunnen praten. Wipneus en Pim had ik al een serie van. Nou, mijn lievelingsboek is Fantasia 8. Omdat daar komt Prudy Prulschrijver van deel 1 weer terug. En het is een heel grappig boek over... Dan komt hij de bijenkoningin tegen. En dan komt Prudy Prulschrijver zijn vrouw ontmoet. Geronimo Prudy Prulschrijver zijn vrouw. En dat vind ik wel grappig. Ja, dat vond ik gewoon leuke boeken. Ik vind het leuk dat er een nieuwe Fantasia komt. Ik denk Arend Zoog. Mijn zus Danielle en Sanne en Eva. Sanne en Eva, hun geheim is dat ze twee vriendinnen zijn van de elfjes. En ze helpen ze met avonturen en ze helpen ze met edelementen. Ja, wat spannend natuurlijk. Circus dieren in gedichten. Mijn lievelingskinderboek was, even kijken, hoe heet het ook alweer? Blijf lachen, Irmgard, van Irmgard Smits. Het goedige monster van Max Veldhuis. Want ik vond het heel mooi omdat het geschreven was ook door een meisje iets ouder dan ik was. Een meisje van een jaar of 16, 17. En zij kwam in het sanatorium terecht. Dus het was een waar gebeurd verhaal. Het was heel zielig. En ik hield vooral van hele zielige verhalen. Bijvoorbeeld Kruimeltje, een jongen alleen op de wereld. Omdat ik het heel mooi getekend vond. En ik het ook een leuk verhaal vond. En nu lees ik het voor aan deze twee. Dus, oké. Meer nieuws. Meer video's. 24 uur per dag. En 24actueel.nl